Het vak van event marketing en live communicatie zit in de lift. Als we nog verder door willen ontwikkelen, hebben we partners en experts nodig die hun kennis durven te delen. DNB Event Marketing durft het. Relatiemarketing, ook echt zo'n ding. Is het nog wel van nu of is het passé? Nou, Sabine van DNB Event Marketing, die neemt ons mee en die heeft gewoon een aantal gouden tips. Ja, en een gouden tip, eigen verlengde van wat ik net zei, is dat je dus het niet als doel op zich moet zien, maar echt als middel om je doel te bereiken. Dus af en toe ook kritisch te zijn naar of het nog het juiste format is. En dat kan ieder jaar anders zijn, omdat je een nieuwe ambitie hebt als organisatie, of een nieuwe visie of een strategie. En omdat dus een relatie-event je positionering moet ondersteunen, moet je daar iedere keer kritisch naar kijken. Dus dat is eigenlijk mijn eerste tip. En mijn tweede tip heeft te maken met het betrekken van mensen. En dat kan enerzijds zijn om klanten echt daadwerkelijk te betrekken bij dat proces. Dus nodig een aantal ambassadeurs uit om daarover mee te praten van wat zij graag terug zouden willen zien in een relatie-event. Maar anderzijds zou ook kunnen zijn om juist interne mensen te betrekken. Dus nodig mensen uit binnen je organisatie die veel met je klanten te maken hebben. Dus bijvoorbeeld salesmensen, accountmanagers of misschien juist een dwarsdoorsnede van je organisatie. Zodat het mes eigenlijk aan twee kanten snijdt. Enerzijds creëert het namelijk intern draagvlak. Hè. Je zorgt ervoor dat het relatie-event intern gaat leven, wat uiteindelijk weer opkomstverhogend gaat werken. En zo het maximale uit je relatie-event gaat halen. En ten tweede is het ook zo dat die interne mensen weten heel goed wat die doelgroep, ja, waar die mee bezig is, wat de uitdagingen zijn, waar ze in welk speelveld ze zitten. En dat zou je heel goed kunnen gebruiken in die content creëren voor uiteindelijk je invulling van je evenement. En de derde tip heeft eigenlijk meer te maken met het hele communicatietraject. Creëer echt een teasend communicatietraject naar aanloop van je relatie-event. En wat wij zien is dat een aantal opdrachtgevers, als ze een communicatietraject starten en ze nodigen 1000 mensen uit hun database en er komen er 400. Maar wat wordt je verhaal naar die 600 mensen die niet komen? Want die zitten wel in dat hele communicatietraject naar aanloop van het event en ook naar afloop van het event. En wat we zien is dat dan alleen op die 400 man wordt geconcentreerd op het event, wat plausibel is. Maar gebruik ook die 600 man om die boodschap toch te etaleren, want die krijgen dat toch mee en ook na afloop van je evenement.